Als burgervader van Dansmariel maak ik me een grote zorgen over het cocaïnegebruik. En ik zie het gebeuren onderwijs als ik van jongens, vooral van gemeentehuis en Huisterfiets, dat ik op bepaalde plakken onderwijs van die golfgesteens joch, die me lucht de knipperie steken van we binnen weer en je kent oude heli. En de jeugd gaat er vrij makkelijk mee om. Het lijkt het wel dat het gewoon gemeengoed worden is. Maar het is net gemeengoed. Het maakt het mensen kapot. Vreselijk. Je ziet gewoon een leven eigenlijk naar de knoppen gaan. Je ziet dat het niet goed gaat met een kind. Je ziet, ze denken dat ze er wat gelukkiger van worden. Waarom doen ze het? Ze krijgen er een beter gevoel van. Ze voelen zich wat beter. Ze kunnen zich ergens boven verheffen. Ik weet niet wat het is. Maar uiteindelijk brengt het alleen maar ongeluk en ellende. Dat heb ik gezien. Ik heb het gewoon gezien. Bij mij is het ook op een experimentele manier begonnen. Vroeger rond een jaar of 14. Ik ben opgegroeid in Menaam, een dorpje vlakbij Leeuwarden. En daar ben ik ook begonnen met een aantal vrienden. Gewoon eens een keer een jointje roken. En gedurende mijn hele puberteit heb ik wel behoorlijk veel gebloot. En toen ben ik op mijn 18e op een gegeven moment in aanraking gekomen. Voor het eerst met cocaïne en allemaal andere soorten harddrugs. Gewoon ook vanuit nieuwsgierigheid experimenteren en gewoon proberen. En eigenlijk mijn probleem was bij ieder middel, ik vond het gewoon achteraf gezien heerlijk om onder invloed te zijn. En dat is ook een van de redenen dat ik heel lang ben blijven gebruiken. Is er in die een probleem met harddrugsgebruik gaande? Omdat de onderzoeking gaan we in deze reportage met verschillende mensen importeren, maar doken we ook in de cijfers. En die zien er als volgt uit. Nevens de Nationale Drugsmonitor is het percentage mensen wat het overgaan die je gebruik maken van amfetamine, ketamine, GHB of opioïden redelijk stabiel blijven. Maar als we naar de oorendrugs zeggen, valt er wat op. In 2018 maken 2,8% van de mensen gebruik van MDMA. In 2022 leidt het percentage op 3,9%. Dezelfde trend geldt voor cocaïne. In 2018 leidt het percentage op 1,6% en in 2022 weer het percentage opbrand tot 2,4%. Maar een aannemende vraag zou je zeggen dat er telkens meer drugs maken worden moet. Uit een politierapport doorblikken dat criminele organisaties eerst een expansie maken naar het eerste van het land, maar zich nou ook richten op het noorden. Een voorbeeld, tussen 2018 en 2021 was er slechts 1 cocaïneproductielocatie gevonden in de politieregio Noord-Nederland. In 2022 alleen nog al, wie in dit te treien. Maar deze ontwikkeling zou je zeggen dat ook het risico op verslaving staan neemt. Zal dit GGZ-interventie onderzoek weten dat ze het smoordruk hebben. Verslavingszorg Noord-Nederland stelt dat 1 op het 10 mensen een probleem met verslaving had, maar wat dan ook. Zij helpen in 2022 zo'n 3000 mensen, waarvan ongeveer een kwart een probleem met harddrugs hebben. Het lijkt er dus op dat de zwagen van Bewaarmaster Agricola wat terug te binnen. Maar wat denken jongeren de cel zijn zoeken? Wie dienen een oproep op onze sociale media en kregen daarop de volgende reacties. Het is overal te krijgen. Zelfs mensen van wie je het niet verwacht, zoals de keurigste meisjes en jongens uit gezinnen die naar de kerk gaan, gebruiken. Als je in een klein dorp woont, heerst er verveling. En dan ga je dingen proberen. Ouders zijn er niet mee opgegroeid, dus als ze een pekje vinden, weten ze vaak niet eens wat het is. Als je bij mensen haalt die je kent en zelf ook gebruiken, valt het wel mee. 90% van de mensen die ik ken, die uitgaan, die gebruiken het.
Het is soms schrikbarend op welke leeftijd sommige mensen al beginnen. Soms al maar 12 of 15 jaar. Als ik ze maar tegenkom, probeer ik ze te helpen. En zeg ik tegen ze, waar ben je mee bezig? Ja, dat is echt erg. Wij hebben geen grip op een situatie. Want wij kind net alleenig. Wij doen er in de preventieve sfeer een soort aan. En we beginnen preventief nog meer aan. Maar wij ben ik afhankelijk van uw inwoners. Dat die ik verdachte zaken melden. En dat kan anoniem bij de politie middels het telefoonnummer van Misdaad Anoniem. Maar meestal zorgvuld, net mee bemoeien, ik wil geen last hebben. Maar als je anoniem belt, dan is dat een mogelijkheid om je verhaal kwijt te raken. Want wij zijn namelijk verantwoordelijk om uw gemeenschap leefbaar en vitaal te houden. En dat uw jeugd ik zo'n opgroeien kan. En dat ze zich ontwikkelen kunnen. Erik Jan die was eigenlijk wel een intelligente jongen. Toen Erik Jan 15 jaar was, toen had hij eigenlijk al een eigen bedrijfje. Hij was heel ondernemend. Hij kocht spelletjes op, computerspelletjes in Azië en in Amerika. En die verkocht hij hier. Het was vandaag besteld en dan morgen in huis. Maar kijk, toen Erik Jan 19 jaar was, toen kwam hij door vrienden in aanraking met drugs. Daar begon hij mee. En ik merkte dat doordat hij dan heel enthousiast en een beetje overdreven 's avonds thuis kwam. En soms een beetje psychotisch. En toen dacht ik, wat is hier aan de hand? En toen bleek dus dat hij dus met drugs bezig was. Wij als gemeente, wij zijn geen opsporingsambtenaren, maar wij kunnen met name in de preventieve sfeer, in de voorlichting, wel wat doen. Maar ik, bieswerker, de ouders hebben een taak. Hou je baan in de gaten. Als ze aan tafel zitten, van, show je verhoringen aan je baan. Maar wij gaan je baan, wij gaan niet mee om. En natuurlijk, je kan niet alles sturen, maar je als ouders moet je baan weerbaar maken. En het moet besprutsen worden thuis. Maar als er thuis net mee praten wordt. Ja, en de jeugd zit in een bepaalde leeftijd om te experimenteren. Ja, en die gaat het van kwaad tot erger. Maar was kou je als ouders erbij van de gevaar die er binnen en de verleidingen die er binnen, van hoe daarmee om te gaan? Cocaïne was uiteindelijk mijn grootste probleem in combinatie met alcohol en cannabis. En uiteindelijk heeft dat geresulteerd in een klinische opname op mijn 34ste. Dus ik heb ruim 20 jaar in gebruik gezeten. En uiteindelijk, ik kon niet meer anders dan echt om hulp vragen. En wat voor effect had dat op die omjouwing hoor? Ja, op die ouders of die familie of vrienden? Ja, uiteindelijk heel veel. Maar terwijl je in gebruik zit, sta je er eigenlijk nooit echt bij stil. Dat merk je eigenlijk, of tenminste in mijn geval heb ik dat pas gemerkt toen ik in de kliniek kwam. Dus dan krijg je echt allemaal inzicht in je eigen gedrag. Natuurlijk was ik ook niet altijd de leukste in gebruik, om het zo maar te noemen. Alleen iemand die probleemgebruik heeft of die verslaafd is, nou ja, zoals ik ooit heb gehad. Dan is het het manipuleren van andere mensen. Want er is één ding belangrijk, het allerbelangrijkste. En dat is je middel. En dan maakt het niet uit of het cocaïne is of iets anders. Je doet er alles aan om aan geld te komen. Om inderdaad ook je middel te kunnen aanschaffen. Wat zijn de ervaringen van de inwoners van Dantemediel Lines? Kunnen ze je drugsgebruik ook vernemen? Wij vregen het aan de meesten in den woord. Ik merk er wel van dat er wel in het gebied waar ik woon wel drugsgebruik is. Ja, en verkoop ook ervan. Ja. En wat zie je dan? Ben dat dan bijvoorbeeld auto's die er stonden? Of lezen de spuiten? Of wat mag ik me daarbij voorstellen? Het is heel veel auto's die er staan. Ja, en jongelui die komen. Ja, helaas. En dat ben net toevallig gewoon jongeren die samen een praatje houden? Nee, het is echt bekend daar. Ik merk het zelfs net. Ik leer er wel eens wat van, maar ik merk het zelfs net. En wat Jerry je dan krijgt? Misschien ben ik te oud. Wat zeg je? Wat Jerry je dan krijgt? Nou, dat de plakken binnen, dat ze het verhandelen, hoe steeds dat dealen. En soms dan merk ik echt wel wat van drokte mijn auto's en zo. Maar verder is net. Nou net meer zo vol. Vroeger wie het wel meer, ja. Maar goed, ik ben natuurlijk wat ouder, dus in mijn leeftijdscategorie komt het iets minder voor, denk ik.
We troffen ook wat jongeren. Die wouden hun verhaal wel dwaan, maar dan wel anoniem. Op mijn werk werd ik met jongerenwerk, daar merk ik het wel, daar jerk ik het wel. Maar bij mijn eigen familie, vriendengroep, jerk ik er gelukkig niks van. Nee, wat wist ik wat ze dan krijgt broeken? Nee, dat weet ik niet. Maar ik weet wel dat ze, maar dus juist op straat was steeds vaker gewoon met een joint of zo in. Dat dus wel normaler blijkbaar wordt. Het is vooral bij het winkelcentrum, dus ik met de vriendenploeg. Dat is eigenlijk alleen nog maar drugsgebruik en roken en foute dingen. Zelf doe ik het net ongelukkig, maar het is vooral hier en in Dokkum gewoon een belangrijk ding onder de jeugd, zeg maar. Ja, wist dan correct wat ze dan broeken? Nou, het is vooral wiet en cocaïne. Dat vier ik maar regelmatig. En wat vies er dan van? Want dat ben ik die vriend en vriendin, denk ik. Nou ja, ik ga er net maar om, omdat ik er net tot beïnvloed word. Want ik vind het totaal verkeerd natuurlijk. Maar het is ook hun eigen keuze, vind ik. Nou, zei ze een heel soort mensen, ik broek het maar recreatief en het valt wel wat daar. Maar is het echt zo ongevaarlijk als mensen beweren? Nee, daar ben ik het niet mee eens. Kijk, er zijn genoeg mensen die het wel eens een keertje kunnen doen, natuurlijk. En dat is hartstikke mooi dat ze het kunnen doen. Maar er schuilt altijd een gevaar. Want cocaïne is gewoon zeer verslavend. De burgemeester zei dan echt van, ja, mensen gaan er echt kapot om. Maar kist die vinden in dat verhaal? Ben je er echt kapot gang? Ja. Okay. Ik zat geestelijk en lichamelijk aan de grond. Ik zat financieel aan de grond. Ik had echt mijn rock bottom bereikt. Zo noemen ze dat binnen de verslavingszorg. Dat je helemaal in de goot zit en dat je er eigenlijk niet meer uit kunt. Op dat moment zelf. En dat je het ook niet meer alleen kunt. Alleen bij mij, en dat is bij heel veel verslaafden is dat zo, duurt het een aantal jaar. Bij sommigen gelukkig sneller, bij sommigen duurt het nog langer. En sommigen zullen nooit het punt bereiken dat je toegeeft dat je een probleem hebt. Erik-Jan woonde tot zijn 19e bij mij. En eigenlijk was ik blij dat hij dus bij zijn vader ging wonen. Omdat hij toen steeds erger aan de drugs ging. En dat voor mij als alleenstaande moeder heel moeilijk te hanteren was. Dus toen ging hij bij zijn vader wonen. En daarna ging het ook wel weer wat beter. Blijkbaar had vader daar toch meer invloed op. En een manspersoon. En hij was ook hier weg uit Franeker. En dat hielp. Een paar jaar bleef hij daar wonen. En op een gegeven moment wilde hij heel graag zelfstandig wonen. En toen kreeg hij een flatje in Leeuwarden. Nou, toen was ik intussen weer getrouwd met Peter. En toen gingen wij samen daar helpen in dat huisje. En dat ging toen een poosje aardig. Dan was het drugsgebruik eigenlijk een weekend gebeuren, min of meer. Maar het had hem behoorlijk in de greep. En het werd steeds erger. En hij moest stages doen op school en dat ging niet meer. Allemaal door het drugsgebruik. Op een gegeven moment betaalde hij zijn huur niet meer. Dus hij moest ook weer dat huisje uit. En toen is hij weer teruggegaan en weer bij zijn vader gaan wonen. En ging het toen eerst echt weer beter? Ja, toen ging het ook wel weer wat beter. Het bij vader zijn en dat hielp wel. Omdat vader dan zorgde voor de boodschappen. En ze waren dan toch met z'n tweeën. En hij zei ook telkens tegen mij, ja, ik wil dat niet voor mijn vader, dat drugsgebruik. Hij deed het wel, maar een beetje in het weekend. In 2017 is vader plotseling overleden. En dat was voor Erik-Jan echt een trauma. Toen was hij zijn anker kwijt. En hij woonde natuurlijk samen daar met vader. Niet dat ze nou zoveel samen optrokken, maar er was wel dagelijks contact. En ze deden dingen samen. En toen was hij dat gewoon helemaal kwijt. En dat was heel moeilijk. En daarna, toen is Erik-Jan heel erg aan de drugs gegaan. Haast ik het idee dat het zinwerk meer als normaal als jongen wordt? Ja. Dat de normen en waarden misschien wat vervagen wat cocaïnegebruik betreft? Ja, cocaïnegebruik ook, maar dat geldt niet alleen voor cocaïne. Kijk, alcohol is volledig maatschappelijk geaccepteerd. Blowen durf ik ook wel te zeggen dat het maatschappelijk geaccepteerd is. Het grote verschil van nu ten opzichte van toen ik nog in gebruik zat. Toen stonden wij bij wijze van spreken nog voor de rij bij het toilet om keurig een tikje te nemen in het toilet. Ik heb me laten vertellen, want ik heb de afgelopen 5 jaar heb ik ook in de verslavingszorg gewerkt. Heb ik me laten vertellen door jeugdcliënten van ons dat het gewoon tegenwoordig op de bar al wordt neergelegd. Dus natuurlijk zullen mensen daar iets van vinden, maar ik heb ook al gehoord mensen kijken gewoon de andere kant op. Dus iedereen weet dat het er is.
Iedereen weet dat het gebeurt. En het is niet alleen met cocaïne het geval. Maar het is wel zo dat het een groot probleem is. En er is veel werk aan de winkel om daar iets aan te doen. Wij leven wat in een andere wereld. De wereld verandert. En men zei het was, ja, je moet een mooi verhoren. Maar we hebben steeds individualistische maatschappij. Je zorgt dat de contacten voor de jeugd, ik een heel soort via de telefoon rennen. Vroeger was jeugd vol meer bij elkaar. En nu wordt een heel soort gecommuniceerd via de WhatsApp. En die aan de andere kant, ik ben van ouders van ja, dat ben soms het eng vinden om te bellen. Of zelfs bij spreken als ze baasje hebben willen, om naar de supermarkt te gaan van hij ook werk. En dat weer vroeger, maar terwijl het hier niet vol oorzaken. Dus die hele maatschappij verandert. En die is individualistischer. En in ieder geval, men denkt dat coke, of oorendrugs, dat bij spreken jou helpt om te functioneren in deze Joodse maatschappij. Maar dat is net zo. Had je er een verklaring voor van waarom die drugs hem toch sabot onlukt? Ja, daar probeer je achter te komen. Hè? En daar probeer je ook over te praten. En hij zei dan, als ik dat vroeg, van waarom doe je het? Daar word ik rustig van. En wat hij ook heel vaak zei, drugs is medicijn. Dus ja, hij had blijkbaar toch een bepaalde onrust, waardoor hij daar dan behoefte aan had. Waardoor hij een prettig gevoel kreeg van die drugs. Je zoon die zit dan wat in een aparte wereld. Hoe krijg je daar grip op als ouders zijnde? Nou, Erik-Jan woonde natuurlijk na zijn 19e niet meer bij mij. Dus zodoende zag ik er ook niet zoveel van. Maar ik kwam wel bij hem op bezoek en dan probeerde ik daar wel over te praten. Maar je krijgt er gewoon geen grip op. Je krijgt er geen grip op. Nee. Eerst was hij er ook heel zwijgzaam over. Wilde hij het ook niet vertellen. Later werd hij daar meer open over. En dan vertelde hij ook wel dat hij dat gebruikte. Maar als ouders daar grip op krijgen, ik denk dat dat heel moeilijk is. Het is net alleen in het uitgaansleven, maar ik bij de sport. Maar ik thuis, de meesten thuis. En ik heb nog wel de jeugd, maar de ouderen kunnen er ook wat van. En een voorbeeld, een mem, zoals je mij, ik heb mijn zoon van de voetbal wil hellen, omdat er cocaïnebroek waard. En dan zit diezelfde ouders je mij, dan is het van deze tijd, want wij broeken het ik. Dus wat dat niet, het probleem is volle groter dan wij zelf denken. Nevens de burgemeester moet de mensen bewuster worden van de gevaren van drugs. Daarom houdt de gemeente het door middel van een tal projecten het komende jaar dwaande met betere voorlichting. Maar bewustwording is net het enige probleem. Ook de meldingsbereidheid let de wens genoeg. Mensen hebben gewoon het in de gaten, maar dan ben ik er nog mensen. Ik ga jongens met hoentje een blokje om en dan zeg ik, ja, wat is nog? Maar ja, ik wil me er net mooi bemoeien staan. Want ik wil geen stier tot druiten. Nou, ik ben nou Sagie burgemeester en er is nog nooit bij een stier tot druiten gegooid. Dus het is qua angst van, misschien krijg ik de les mooi. Maar nogmaals, het zou je bij me wezen. En dan wil je toch graag dat een oormelding doet. Maar zelfs als mensen melding doen, is de kous nog net al. Er is namelijk nog een oorprobleem. Ja, het is niet eens zo lang niet. Dan waren er bijvoorbeeld in de Westerijn 2-3 polities. In Dan Woorden waren 2-3 polities. In Woorden waren politie. Maar we hebben nu te maken zien met 2 wijkagenten die bijsprekken operationeel binnen in de gemeente. En we zorgen iedere keer dat die politiecapaciteit krimpt. Enerzijds omdat er meer uitstroom is dan instroom. En juist is een politie ook net meer van zijn leven lang politie. Je zorgt ik dat een aantal polities zeggen, nou, zoals hier, ik ben daar ongeveer wat oors. En die gaan vaak mooi de expeditie die hebben, gaan ze in het bedrijfsleven werken. Maar als het steeds minder wordt, dan heb ik steeds minder capaciteit om met name aan die uitvoering er wat aan te doen.
Nevens Lettingen moet de focus ergens anders op liggen. Er wordt natuurlijk heel veel ingezet ook op bijvoorbeeld dat er weer een dealer wordt opgepakt, dat er weer een wietplantage wordt opgerold. Tuurlijk, dat moet blijven gebeuren. Alleen, dat is niet de oplossing. En waarom niet? Puur vanwege het feit omdat morgen staan er weer 2 dealers op en morgen heb je weer 2 nieuwe plantages bij wijze van spreken. De allergrootste oplossing, of eigenlijk de oplossing, dat is wat mij betreft inzet op preventie. En wat bedoel ik daarmee? Dat betekent niet gewoon alleen even in de brugklas vertellen van goh jongens, dit is het en dit kan het doen. Nee, ik ben ervan overtuigd. Kijk, experimenteren had ik het net ook al over. Ik ben heel onschuldig begonnen met blowen op mijn 14e. Nou, de leeftijd van de jongeren tegenwoordig die experimenteren, die zijn een stuk jonger. Sterker nog, ik weet dat het vanaf groep 7, 8 wordt er soms al gerookt, wordt er soms al gebloot. Ik ben ervan overtuigd, als je inzet op preventie, dat je dan begint in groep 8. En dan hoef je niet meteen te vertellen wat cocaïne is, daar hoef je het er nog niet eens over te hebben. Maar dan kun je het dan wel vast hebben over, oké, wat is nou bijvoorbeeld blowen? Of wat betekent groepsdruk voor jou? Ik geloof er heilig in als je daar bijvoorbeeld in groep 8 mee begint, dat je dat er een heel proces van maakt. Dat je dan brugklas, tweede klas, derde klas, een jaar of 4. Ik vind eigenlijk, seksuele voorlichting is verplicht. Dit zullen ze ook moeten verplichten. En het is niet alleen aan de kinderen zelf vertellen, maar de ouders er ook bij betrekken. Dus het is een soort driehoek. En daar is ook een naam voor. Of nee, daar is niet een naam voor, maar er is een bepaald model. Dat heet het IJslandmodel. Als je daar bepaalde facetten in verwerkt in het hele preventieproces, als je dat ontwikkelt, dan ben ik ervan overtuigd dat je zeker heel veel winst daar kunt behalen. Dat is nog eventjes los zeg maar, van de mensen die al wat ouder zijn en een probleem hebben. Gelukkig zijn daar gewoon instellingen voor die eventueel kunnen geholpen worden voor hun verslavingen. Mochten ze daar inderdaad voor openstaan. Want als je geholpen wil worden, dan moet de intrinsieke motivatie moet wel 100% zijn. Op een gegeven moment toen heb ik dus wel hulp ingeschakeld. Tenminste, ik ben begonnen om de huisarts te bellen in Damwoude en te vragen of de huisarts bij Erik Jan langs kon gaan. Dat deed hij niet. Hij zei dat ik dan maar met Erik Jan op het spreekuur moest komen. Maar ja, Erik Jan was toen alweer zo erg aan de drugs dat hij onbereikbaar was. Ik kon helemaal niet met hem. Dat ging niet met hem naar de huisarts. Dus toen heb ik de GGD gebeld en die zijn wel gegaan. En daarna werd de GGZ ingeschakeld en daarna werd verslavingszorg ingeschakeld. Deze mensen hebben zich geweldig voor Erik Jan ingezet. Zijn heel veel bij Erik Jan geweest. Maar ook zij, ze kwamen niet verder. Ze wilden graag dat Erik Jan opgenomen werd, want dat had hij nodig. Maar dat lukte niet. Er waren een bepaalde ernst was er ook voor nodig, maar ze zeiden, Erik Jan die heeft nog een huis en hij doet niemand wat aan. Hij is niet gevaarlijk. Dus ze kregen het gewoon niet voor elkaar. Is dat dan ook lastig als ouders zijnde om te zien van mijn band die had eens hulp nodig, maar ze kennen het hem net aan? Ja, dat is heel erg. Want je klopt overal aan. Hè? En je doet zelf ook alles om te proberen hem te helpen en hem opgenomen te krijgen. En dat lukt dan niet. Jarenlang bloot het een strijd om Erik Jan opname te krijgen. Uiteindelijk vindt er op de plaats waar de Wennet een rechtspraak plaats. Daar was een vrouwelijke rechter, het was een advocaat, er waren hulpverleners, ik was er ook, we waren er met elkaar. Erik Jan was onder invloed. Erik Jan zei, ik hoef niet opgenomen te worden, ga prima met mij. Iedereen mocht daar zijn zegje doen. En toen zei die vrouw, wat vindt moeder er eigenlijk van? En toen heb ik gezegd dat het heel erg nodig was dat Erik Jan werd opgenomen. En die vrouw had het direct door en ze kende het direct. Ze hoefde er ook niet over na te denken. Ze zei, dit gaat door, Erik Jan krijgt een zorgmachtiging. En toen was die binnen een week opgenomen. Erik Jan krijgt lang om laat de help die er nodig gaat. Hij komt de rochte op plakken, lik als Eelde, het Jereveen en uiteindelijk Frensje. De zwaarmachtiging die er gaat, wordt een jellier. Maar Erik Jan jouwt naar 3 maanden aan dat er wel wennen hoe is er wel. Hij zei, ik heb een gesprek aangevraagd met de directeur.
En toen werd ik gebeld door de psychiater hier uit Franeker. En toen werd gezegd van nou, wij kunnen Erik-Jan niet vasthouden. Want Erik-Jan die doet zijn best en die is niet psychotisch en die gebruikt geen drugs en die houdt zich aan de regels. Hij doet het allemaal volgens het boekje. En dan mogen we hem niet vasthouden. Dus binnen 3 maanden stond hij weer buiten en moest ik hem weer terugbrengen naar Damboude. En het begon alles opnieuw. Het is dus heel lastig om van een verslaving af te komen en het slaagt net elke in. Maar Lettinga slaagt er uiteindelijk wel in en die besluit om van zijn probleem zijn werk te maken. Ik geef trainingen aan mensen of aan bedrijven, organisaties en teams die verslaving tegenkomen in het werk. Dus dan kun je bijvoorbeeld denken aan kleine en grote zorgpartijen. Bij verschillende gemeentes ben ik actief op verschillende afdelingen als gebiedsteams, werk en inkomen, handhaving. Tot nu toe gaat dat gaat best wel goed. Ik mag steeds meer trainingen inderdaad geven. En dat is ook een soort onderdeel van mijn persoonlijke missie. En dat is heel Nederland inzicht geven in de ziekteverslaving. En tot mei vorig jaar heb ik met Cor van der Meer een ander bedrijf gehad. Hebben we samen 5 jaar lang clean verslavingszorg gerund met 10 ambulante begeleiders. En we waren ook regelmatig actief hier in gemeente Dantemadiel. En hier hebben we gelukkig ook een aantal mensen goed mogen helpen. Ook een aantal niet, want ook dat is verslaving. Dat moet je niet vergeten, want een terugval ligt altijd op de loer. En uiteindelijk gaat het erom, kom je goed in herstel of niet? En gelukkig heb ik mijn manier gevonden. En ik hoop dat mochten mensen inderdaad dit zien en dan denken van hey, ik zie het me zitten of het lukt niet. Het is mogelijk. Maar dat wil net zeggen dat het makkelijk is. Al heel en al net in de situatie op het moment. Die let namelijk wel wat te wensen hoe. Ik vind dat de overheid wel steken laat vallen. En wat ik gehoord heb, dat het in onze omringende landen, vooral de Scandinavische landen, veel beter geregeld is dan in Nederland. Er worden mensen sneller opgenomen. Ik denk als Erik-Jan in 2018 was opgenomen, wat hij toen wel wilde, dan was het heel anders verlopen. En dan had hij er nu nog geweest, denk ik. Heb je een tip voor de oerhiet, hoe die daar beter mee omgaan kan? Nou, veel sneller deze jongelui dus opnemen. Vooral als ze willen. Als ze dus al aangeven van, Erik-Jan heeft dat gedaan, in het begin van 2018. Nou, ik wil er wel vanaf. En dan kan dat niet. Maar zijn ze eenmaal heel erg onder invloed, heel erg aan die drugs, dan willen ze dat niet meer. Dan kan je ze niet meer bereiken. En dan is het eigenlijk te laat. Dus er moet veel sneller worden ingegrepen. En je moet ze helpen als ze dat willen. Maar ze krijgen vaak niet de hulp die ze nodig hebben. Daardoor gaat er heel veel verloren en heel veel mis. Als je tegenwoordig al aanmeldt, moet je al een half jaar wachten op een intake. En dat is natuurlijk een heel erg groot probleem. Want als iemand toegeeft dat hij een probleem heeft, en dan weten we ook wel, dan kan hij niet meteen de kliniek in. Maar dan heeft hij wel uitzicht naar bijvoorbeeld, dat het mooiste zou zijn dat die maand of 6 weken later, dat was in mijn tijd namelijk nog zo, dik 8 jaar geleden, zat ik na 5, 6 weken gelukkig in de kliniek. En wat er nu dus gebeurt, of tenminste wat nu de situatie is als iemand hulp zoekt en dan vervolgens een half jaar moet wachten op een intake, dan kun je 1 en 1 is 2, dan blijft hij in gebruik. Dus dan gaat hij vaak niet eens op intake. En dat is natuurlijk wel een heel groot probleem. En ik ben bang dat de komende jaren dat die problemen alleen nog maar groter gaan worden. Want er is een groot personeelstekort en er zijn steeds meer mensen die hulp zoeken. Maar de help komt spietig genoeg dus vaak net op tijd. Erik-Jan wen het nog een skortje beschermen in Ljouwert, maar de drugs had zijn leven te bot vernield. Hij besluit om op Jochem Maaien verliezen hemzelf te kwart te doen. Snap je zijn keuze? Ja, dat snap ik wel. Ja, ik snap het wel. Want ik vond het, zijn leven heel uitzichtsloos. Dat zag ik ook wel. En wat moet ik er verder van zeggen? Snap je, zijn keuze? Ik zeg wel eens, als ik Erik-Jan nog een keer zou kunnen spreken, dan zou ik zeggen, ja, ik begrijp het wel wat je hebt gedaan. Want het was hij had geen toekomst meer. Hij zag het niet meer en hij had hersenbeschadiging opgelopen door die vreselijke drugs. Dus wat hij vroeger kon, zo jong als hij was, met 15 jaar, dat kon hij al lang niet meer. Dus, en een relatie ging niet. En wat heb je dan voor een leven? Ben je zelf eigenlijk nog wel eens benauwd om ooit nog een terugval te krijgen? Nee.
Nee, en weet je waarom niet? Die vraag krijg ik natuurlijk vaker en dat is ook een hele terechte vraag. En waarom niet? Ik ben iemand, als ik iets in het hoofd heb, dan gebeurt het ook. Dat neemt niet weg dat het natuurlijk wel een hele lange weg is geweest om goed in herstel te komen. Maar ik weet ook heel goed waar ik vandaan kom. En daar zal ik nooit meer naar terug willen. Hoe ik naar de toekomst zie? Nou, ik maak me eigenlijk best wel zorgen. Kijk, we hebben het nu wel over de cocaïne. Maar vergeet niet de andere opkomende middelen. Of niet opkomend, die zijn er al. De designerdrugs. De 3-MMC, de 2-CB. Nou, we hebben de problemen met de lachgas gehad. Daar zijn ook weer wat varianten op. Je hebt het over, waar je het ook over kunt hebben. Online gokken en gamen. Dat is eigenlijk onder de radar een zeer snel groeiende verslaving. Daar merk je op zich, tot nu toe, je merkt er wel wat van. Maar ik ben er heilig van overtuigd dat die problemen veel groter zijn dan nu aan het licht komen. Dus ook daar moet op worden ingezet. Dus ook daarin voorlichting geven of preventie. Ik ben een positief ingesteld mens. Nou, maar dit is wel een van de zaken waar we met te maken hebben. Je moet het net onder de tafel kleed komen, maar dit is de werkelijkheid. En er moet aandacht voor wezen. En ik zeg hier niet dat alle bijen onder cocaïne zetten. Nee, het is een groep. Maar er wordt zo praten dat de jeugd, de verundiet, dit is normaal. Dit jeet erbij. Maar het jeet er net bij. Heb je nog een tip voor ouders die misschien tegen dezelfde problemen om rennen? Ja, kinderen wel altijd vasthouden en met liefde blijven omringen, denk ik. En ook wel uitspreken, hè, wat ze voor je betekenen, dat je van ze houdt en zo. Dat missen ze dan ook wel vaak. Maar verder, het is moeilijk. Het is heel, heel moeilijk voor ouders om kinderen... je ziet ze eigenlijk te gronden gaan, hè? Ik heb het gezien. Dat is heel vreselijk. Ja.